In Dokkum struinen maar kweerlijk meesken troch de binnenstad. Gewoon wij is dit de drokste tijd van het jaar van de middenstoon. Maar de komende weken blijven de winkels verplicht dicht. Het grootste gedeelte van het jaarresultaat, dat moeten we gewoon in de laatste 2 maanden moeten we dat maken. Dan heb je het in de weken voor de Sinterklaas en dan heb je het in de weken voor kerst. Ja, dat was toch wel even slikken en in die zin was het toch eigenlijk ook wel onverwacht. Ik had het eigenlijk niet verwacht, nee. Alsjeblieft, even dat zien ze. Om dogs nog wat omzet te draaien, skekel ik gewoon winkels oer op bestellen en aanheljen. Een soort tijd om nij te tinken is er net. Hoe spietig gek, winkelje matten haar aanpassen. Ik denk dat het voordeel is dat we natuurlijk vorig jaar al wat ervaring hebben opgedaan daarmee. En iedereen nog wel een soort van draaiboekje in zijn la heeft liggen. Waarvan hij had gehoopt van dat hoeven we niet meer te gebruiken. Maar ja, hoe dat ook alweer werkte met click en collect. Maar uiteindelijk is een winkel daar niet op ingesteld om via internet of via click en collect om dan de klanten te kunnen bedienen. Het is meer een doekje voor het bloeden uiteindelijk dan dat we daar onze decemberomzet mee gaan halen.